roze Pinkpop publiek met uw bronsgroen eikenhouten harten. Welkom bij de Hoogmis van Zeeën. De hele roosjes. Ik wil niks, helemaal niks. Ik wil niks. Het is de van carnaval. Ik heb de druk en niet de stok, dan kom ik weer op. En dan beginnen was het woord. En het woord was Peppy.